Amira Luidens Dabiang, ongeveer 40 jaar pasami biba na Hollanda. Casa com meneer Luidens tama di Aruba, amita di Santa Cruz, meneer Luidens di Taguilado. 40 jaar nossa biba na Venray, nossa Juda cresce, nos 3 yunan kinang. Tour e muito nang studia, pero Aruba nossa bai maioria parte para vai visitar e bio nang para visitar e família. Pero ondertussen de specie 40 jaar Venray eta tiki e thuis. Pero reden dat zie ik Venray ta tiki meneer Aruba. Warm e porta dan ta habripa toe heen, die bopo schrijf aan en het systeem die Hollanda kopi biarbeid in congatie afspraak. Anto is zij te logico attrek nos den Venray ko in de nos tekenen. Er is aya pasami dentro de politieke partij lokale politieke partij Venray lokaal. Ribalista nummer 5 worden gekozen met voorkeurstemmen in de gemeenteraad. Dus met bezig de gemeenteraad dossiers van zorg, dossier die arbeidsmigranten en internationale werknemers, huisvesting. Dus ja, en dan een beetje dan bij cultuur, een beetje terwijl cultuur en dan in Montota in Venray logico aan met bisa in campagne. Je mag zijn wie je wilt zijn, wie je bent. Paso anche come in 40 jaar na Venray in Hollanda, mita eurobiano ina.